Glitter en glamour vanavond in Apeldoorn bij de première van de musical My Fair Lady. Spannende avond voor de cast en natuurlijk ook voor de aanwezige BN'ers in de zaal die nieuwsgierig waren naar deze nieuwste versie van het stuk. Vivian, wat zie je er mooi uit? Dankjewel. Ja, dan de stijl van My Fair Lady. Het is de stijl van My Fair Lady en dit is de hoed die voor mij gemaakt is omdat ik de My Fair Lady hoedendraagster van het jaar ben geworden. Dus vandaar dat ik toch de hoed ook op heb. My Fair Lady is een van mijn echte favorieten. Ik vind het een van de mooiste scripts, de mooiste muziek die ooit gemaakt is voor een musical. En een heerlijk verhaal. Het heeft toch ook met het begin van mijn carrière te maken. En het is een fantastische musical. Ja, maar ik heb het al gezien, dus ik weet wel dat het goed is. Dat kan ook bijna niet anders. De afgelopen week heeft u bij Shownieuws al mee kunnen leven met de spannende voorbereidingen van hoofdrolspelers Tom Hofman en Céline Purcell. Maar vanavond was het dan echt zover. Zo ongeveer heel bekend Nederland was uitgelopen voor deze bijzondere avond. Tom Hofman maakt vanavond zijn musical debuut. Wat verwacht je daarvan? Nou, ook die heb ik al mogen aanschouwen. En ik vind dat we er echt een nieuwe musicalman bij hebben, hoor. Heel, heel erg goed. Ah, ja, hij is een fantastisch acteur. Ik kan me niet voorstellen dat hij het niet goed doet. Weet je, en deze rol is ook geschreven voor iemand die een beetje moet zingen. En niet zo heel erg veel. Zo is hij ook geschreven. En natuurlijk werd het een fantastische show. Morgen ziet u in de vroege Shownieuws om 19:55 een uitgebreide terugblik op deze spectaculaire première. En natuurlijk de afterparty.